Beeg ik mij? Hé? Is het mij? Ja, we zijn mij, hè? Kom maar. Geef het de keuring. Kom maar. Ja, weg in dikke dit. Bolder, kom. Bolder. Dikke dit. Dat ik. Hup. Dikke dit. Had je alles onder controle? Oh, we hebben nog één. Er zit nog één achter me, dan krijg ik hem net mee. Nou, hou maar. Ho. Ja. Nou, rennen. Kom maar. Polonaise. Is dit nou de dagelijkse wandeling? Ja. Ik hoop altijd dat ik geen oren hond in kom, maar dat lukt nooit. Hoe is dit zo ontstaan? Ja, die baar komt van de artiestenbeurs. En die bleun oor. En ik stier daar Harry Harrewarm uit te promoten. Toch, dat is ook wel schande. Dus toen had ik mijn naam. Ja, en dat was zijn eerste vriend die ik kreeg. De eerste nacht beslept en toen werd het kleer. Zus het wel, dus nou ik... Big. I'm your pusher man. I'm your pusher man. Kom maar, Big. Dit valt wel op in de buurt, of net? Ja, meestal zullen er al hier naar, hè? Ik geef het altijd goed, want dan gaat ze net onder lijnen. Nou, het gaat maar de barig beter dan maar de hoen. De hoen die zit om me heen en die barig die is onverstoorbaar. Zo ik wel. Hij gaat nou helemaal zijn eigen aan. Kom maar. Maar hij is net snel. Maar nou is er nooit uit. Ja, ze naaien regelmatig uit. Dan is het te golven, weer achter op een golfbaan. En van de week weer de bregen haast door. Hij thuisbracht, weer hem kwijt hier in het bos. Hij gewoon zijn eigen rotten rond zich in gang. Of ze binnen te gear op stap in de week. En hoe krijg je hem dan weer om? Nou, meestal worden ze weer thuis bezwaren. Want hier zit squallen. En die band die fietsen elke dag voorbij. Dus ze kennen de barig en de hoen allebei. Dus dat is een taak, een gemeenschappelijke taak. Dat iedereen die zorgt ervoor dat die barig weer thuis komt. En hoe heet dit legendarische duo? Bolt en Big. Kom maar. Kom dan. En de hoen past op een barig, hoe gaat dat? Want ik zeg hem niet, ik al achter een zwarte hoen oorstappen. Ja, de hoen die probeert altijd tussen de barig en vreemde hoen in steen te gaan om een maai te krijgen. Maar die barig die is hartstikke kiepig. En die als er zwart zit en vochten. Dus ja, daar zit die meneer, ik ben maar die zwarte labrador. En als we dit zien komen, dan maak ik mijn best om een maai te krijgen. Hij is heel overspelig, hij laat bal samen in de steek. Goeie. Ja, goeie. Wat ben je aan dan? Redbad. Ja, Redbad, ja. We gaan eigenlijk de goede kant uit. Ik heel lang toch, het is heeg tijd dat Friesland dit soort dingen meer te gaat. Zoals Love the Ring, dat kan de Fries niet een afspeel van. Redbad, Oerelinde. Ik kan een mooie film zetten. Het zou mooi voor Friesland wezen. Mooie film van Redbad. Oké joh, daar hadden we al een speelje tot. Dat zou goed wel, ja. Maar dat liep me net snoer, denk ik. Nee? Ja, het is ook een druïde wezen, maar het zou er wel inpassen. Misschien, weet ik net. Een druïde? Ja.
Je bent ook wel eens met kroenen in de weer? Nou, dat net, maar ik ben wel met de druiden nog aan de gang, ja. Maar de cursus druiden, dat barden, olfaten, druiden. En ik ben met de bardencursus, dat is jongens en dichters. En die sluik haast al. En dan heb ik olfaat met de shanners en de genezers. Dat heb je mooi even kwijt op het moment, hè? Nou, dat hoor ik net. Het is een beetje, de druiden komen vooral, ken je Astrid en Obelix? Ja. Nou, daar zit de Bart zit erin, die net goed jongen kent. En de panoramische druiden, dus daar moet je een beetje aan denken. Oké. En dat komt vooral in de Keltische landen komt dat voor. Maar wat doe je daar nou mooi? Wat ken je daar nou mooi? Ja, het is een soort levensstijl, hè. Dus de druiden zijn heel dicht bij de natuur. De natuur is heel wichtig voor ze en respect voor de natuur. De godin, de man, de Eros godin en de god in de hemel. De combinatie van beide. Dus de natuur is gewoon heel wichtig. Want zonder natuur dat kunnen we allemaal wel ophouden. Ja. Kan een mooi ding betekenen, maar als de natuur erom gaat, dan geven we er alle jaren aan.